Ja, dag Jeroen. Hallo Paul. Nou heb je hem wel goed, alleen zit je nu scheef. Dus je moet je toestel... Ja, maar nou zit je weer rechthoekig. Dus wat jij wil. Ja, maar nu... Ja, nu zit je goed. Hoi. Nu ja. Zit jij ook goed. Oh, dat is fijn. Ja, leuk hè. Wat een leuke lamp. Een olielamp daarachter, hè? Achter je. Die is van mijn opa en oma geweest. God, wat mooi. En dat hij het ook doet. Ja, dat heeft mijn vader gedaan. Die heeft hem helemaal geëlektrificeerd, zeg maar. Oh, is hij zo handig? Ja, die is heel handig. Die maakt allerlei dingen. Oh, dat kan ik wel even laten zien. Kijk eens wat hij... Ja. Ze zijn aan het logeren hier in de buurt. Oh, dan moet ik het even zo doen. Kijk, waar die vanochtend ineens mee kwam. Ja. Moet je kijken. Hier, zie je het? Een plant. Nee, ook. Oh, een vogelnestje. Nee, het huisje voor eekhoorns. Een huisje voor eekhoorns. Ja. Oh, maar laat eens dichterbij zien dan. Maar dan moet je je toestel even ook omdraaien, je telefoon. Dan... Maar het gaat zo ook wel ook, hoor. Maar dat een eekhoorn daarin kan. Ja, die kan gewoon door dit gaatje naar binnen, denk ik. En heb je er al één gehad? Nee. Oh. Nee, nog niet. Hij heeft hem vandaag gebracht. Dus hij moet nog ergens in een boom gehangen worden. Maar er zitten hier best wel veel eekhoorns bij ons. Dus vandaar dat het ons ook wel een goed idee leek als een soort natuurbeschermingsproject. Ja, en wat doen ze dan in dat hokje, die eekhoorns? Ik denk de liefde bedrijven en eten en kleintjes opvoeden. Dat willen ze niet aan publiek doen. Nee, ik heb het wel gevraagd, maar ze zeggen, we willen er nog even geen verklaring over afgeven. Dat komt later nog. Maar dan is het wel leuk om jou de komende tijd te volgen. En ja, als je dan bericht hebt van een eekhoorntje, en kan je daar ook geen camera in zetten? Dan dat is best wel een goeie. Dus maar ik weet niet of ze heel, nu in deze tijd heel actief zijn. In de zomer hebben ze heel veel gezien. Ja. Maar ik weet niet of ze nu heel actief zijn. Maar we zijn natuurlijk nu ook nog niet... Nou ja, zo'n dag als vandaag ook alweer, maar... Of ze nu heel erg daarmee bezig zijn. Maar dat kan ik wel eens uitproberen. Dat is wel even leuk. Ja. Een leuk idee. Ja. Nou, en de mensen weten die nu kijken, die weten het wel. We hebben heel geïnteresseerd hoogstaand publiek. Dus die mailen dan ik wel. Ik hoor het over de hele wereld, wat, ja. Over de hele wereld, wat ze dan doen. En mooi uitzicht ook. Je woont mooi, hè? Ja, het is prachtig. En het is helemaal nu. Van het weekend ook, joh. Kijk, we hebben hier... helemaal uitzicht over de weilanden, van de buren ook. Maar ik vind het eigenlijk wel, zodat ik van het weekend te bedenken, misschien ook wel de mooiste tijd van het jaar, ook qua licht en dat de bomen dan zo die mooie kleuren. Kleuren. Ja, het is echt schitterend. En dit is je eigen tuin? Ja, ja hier stond vroeger een huis en dat hebben we afgebroken, want het was een heel lelijk huis. Oh. En daar mogen we nog weer iets voor terugbouwen, maar we hebben nu in de schuur die erbij is een soort van appartement gemaakt. Maar wonen hier zo lekker. Ja. Dat we eigenlijk helemaal niet zitten te wachten op om een ander huis te bouwen. Maar dat, ja, goed. Maar tot hoe ver loopt de grens? Tot hoe ver loopt de grens dan? Even kijken. Kan je het zien? Hier daarachter staat een hek. Daarachter een hek. Oh, daar helemaal. Ja. Dus het is bijna een soort... Park. Park. Ja. En waar doe je dat van dan? Ja, Paul, ik verkoop heel veel platen. Het grappige was, het is op de Veluwe, dus het is niet alsof je hier echt enorm... Het is nog steeds niet gratis, maar alsof je enorme Randstadprijzen betaalt. Nee, het is geen Bloemendaalse prijs. Nee. Daar zou je een paar miljoen wel... Hebben we er niet voor hoeven betalen. Nee. Maar je doet naast... want je bent de voice-over... Van Boulevard, hè? Ja. Altijd. Ja. Vanaf het begin, hè, volgens mij. Nee, het was eerst Cas van Eersel en die heeft het tot 2008, geloof ik, gedaan. En toen heb ik het overgenomen, maar sindsdien heb ik het wel altijd gedaan, ja. Ja, god, wat leuk. Maar en in het begin heb je ook toch wel achter de balie, achter de desk gestaan. Ja, heb ik ook nog gedaan. En vond ik leuk om te doen, maar ik heb niet zo per se ambitie om heel erg... op tv te komen, dan vind ik het leuker om achter de microfoon te zitten. Ik denk dat ik dat ook beter kan dan daar te staan. Nou ja, de teksten, je doet het altijd heel goed en heel overtuigend. En maak je de teksten ook zelf dan? Nee, dat zou ik niet kunnen. Want hoeveel items zitten er per dag in met voice-over? Nou, een stuk of 5, 6, 7.
Dus als ik daar al die teksten voor zou moeten maken, dat is bijna een dagtaak. Dus gelukkig zijn daar de mensen van de redactie voor. Maar wat ik wel altijd doe, is zoals we dat dan noemen, backend maken. Ja, ja. Dus dat ik het zo kan brengen dat het klinkt als mezelf. En daar soms moet je best wel wat aan schaven. En soms dan hoeft het ook helemaal niet. Maar dat vind ik ook heel leuk om te doen. En dat wordt ook van me verwacht. Of ook foutjes eruit halen of dat soort dingen. Dus Paul, daar komt nog heel wat bij kijken. Ja, en dan neem je het op in je eigen studiootje. Misschien kunnen we er straks naar kijken. En dan zend je het door, We hebben een rechtstreekse geluidsverbinding met de studio in Amsterdam. Dus daar zit dan een redacteur en een editor die het allemaal opvangen en opnemen en bewerken. Dus je kan ook meteen op het moment dat ik iets fout doe, of dat ze zeggen, doet iets meer zo of zo, of die moet meer dat, dan krijg ik meteen commentaar erbij. Oh, en tot hoe laat? Wat is je deadline eigenlijk? Het gebeurt nog best wel vaak dat we tijdens de uitzending, als de uitzending al begonnen is, nog dingen aan het inspreken zijn. Zoals afgelopen zaterdag met dat Trump ineens, Biden verkozen werd. Ja. Ja, dat was pas laat in de middag dat bekend werd. Dus dan moet dat nog mee in de uitzending. En dan wordt er nog driftig teksten bij gemaakt. En dan kan het zomaar gebeuren dat de uitzending zelf al begonnen is, maar dat ik nog moet inspreken. Maar dat vind ik ook leuk. Weet je, dat is ook het spannende van elke dag televisie. Maar dat weet jij natuurlijk net zo goed. Ja. Van elke dag televisie te maken. Nou, en daardoor is het ook actueel. Want het viel me ook op bij zaterdag bij tot zover, of weet het programma. Wat ontzettend leuk satirisch programma is. Even tot hier, ja. En die hadden niet het nieuws dat Biden gekozen was. Terwijl het satirisch programma was. En dan denk je, eigenlijk moet alles rechtstreeks. Want, dan sla je de plank toch mis. Ja, precies. en mede door jou en door het enthousiasme hebben jullie nog steeds hoge kijkdichtheid, hè, Boulevard? Ja, het is niet normaal. Want het valt me de laatste tijd ook weer op dat het programma nu elke dag gewoon weer bijna rond miljoen kijkers zit. Maar wat denk jij? Want ik heb sowieso het gevoel dat mensen heel veel tv kijken. Want als ik ook zie wat er naar het journaal gekeken wordt en naar amusementsprogramma's, dat is echt. Je kan niet uit. Ja. Is dat corona? Je kan niet uit en niet uit het café. Nee, je kan niet uit, zegt Damien. Ja, je kan niet naar het café. Daar heeft het mee te maken. Maar ook dat de televisie weer überhaupt een opleving krijgt. Dat mensen toch weer gezellig samen willen kijken en over dingen willen praten. Zoals dat hadden we bij de radio ook van het voorjaar. En dat vond ik echt fantastisch. Omdat natuurlijk ook veel mensen zeggen van radio, dat is de beste tijd wel gehad. Maar dat we echt heel veel reacties kregen van mensen die juist de radio heel fijn vinden, ook nu. Ja. Om in je huis te hebben, omdat je toch het gevoel hebt, mensen die misschien eenzaam zijn en verder niemand over de vloer krijgen, toch het gevoel hebben dat er gezelschap is. En dat er, weet je, en dat is heel gek, omdat ik ben niet per se eenzaam. Maar als je dat dan, dus als je dat, dan denk ik niet over na dat zo kan aankomen bij mensen. Dan denk ik, wauw. Nou, en omdat het rechtstreeks is, en jullie zijn ook altijd rechtstreeks, voelen we mensen ook veel meer de betrokkenheid. Daarom gaan wij in december ook rechtstreeks door, terwijl andere programma's dan van de zomer al zijn opgenomen, de kerstprogramma's, die zijn ingeblikt. En daar worden de mensen depressief van. Depressief zelfs. Ja, dan denken ze, het klopt niet. Ik word niet, ze suggereren dat het rechtstreeks is. Ja, live, maar het is het niet. En jullie zijn min of meer live dan altijd. En je kan heel snel. Nou, de Boulevard is sowieso live. Maar je kunt ook nog heel snel dingen aanpassen. En waren jullie ook opgelucht dat Biden gewonnen had? Ja, natuurlijk. Het is echt. Ik hoop zo dat het hele land weer een beetje wat vriendelijker wordt. Omdat je toch denkt van wat kan zo'n president nou doen? Maar dat ik echt wel geloof dat door de houding van Trump in de afgelopen 4 jaar, dat mensen dat ook zo heeft opgejut om heel erg, zeg maar, de tegenstellingen te zoeken in alles. Ja. En dat is niet alleen in politiek, maar ook op LHBTQ-vlakken. Dat ook allemaal zo scherp is komen te staan. Wat je ook ziet in transgenders en drag queens. En mensen die van je denkt van dat hebben we toch allemaal wel gehad. En dat die toch weer in een hoek geduwd worden. En dat ik echt hoop dat dat nu allemaal weer wat ontspant en dat het wat liefdevoller wordt allemaal. Maar goed, daar ben ik natuurlijk ook niet de eerste in. Het was ook mooi, een van de presentatoren van CNN,
die in huilen uitbarstte eigenlijk van, ja. van vreugde ja. eigenlijk. Dat was, maar waar ik dan ook wel weer, en dat ik ook wel van het weekend ook weer dacht van, oh, ik heb hier geen zin meer in, dat je dan op mensen ook op Twitter ook weer mensen ziet die zeggen, nou, is dat nou de standaard anno 2020 dat mannen gaan zitten huilen op televisie? Oh ja, dat is me niet opgevallen. Oh, nee, gelukkig maar. Ja, nee, dat vond ik wel. Ik heb wel, dominee Gremmert heeft weer veel commentaar gekregen op een enthousiaste preek meteen. Oh, ik heb het dan niet gezien, wat zei die? Zondagmorgen. Nou, dat het zo fijn was en dat Kamala Harris, Kamala Harris moet je geloof ik zeggen, dat zei Rick Niemann, dat die eigenlijk de nieuwe president wordt. En dat het een hele enthousiaste, sterke vrouw is die ook voor de minderheden opkomt en ook ja. voor de donkere mensen. Het zwarte mag je niet zeggen, geloof ik. Maar dan kan je meteen Trump aan haar, ook in Nederland, die dan... die toch de complottheorieën aanhouden. Ja, door wie word je betaald? Ja, door wie word je betaald meteen? Dat kan je dan allemaal in. Maar goed. Dat zou je denken, dat dacht ik vanochtend ook ineens. Dat het misschien wel een soort truc is dat Biden dan 2 jaar... De man is natuurlijk al aardig op leeftijd, dat hij dan 2 jaar daar zit. En dat hij dan denkt, nou, het is wel goed geweest. Kamala, doe jij het maar. Ja. Zou dat kunnen? Dat zou kunnen. Of dat hij gewoon zich laat euthaniseren. Dat kan ook. Hij kan niet maken om af te treden. Maar hij kan wel op een gegeven moment ziek worden of zo. Fysiek onbekwaam. Ja, en zijn vak niet meer uitvoeren. Ja, en dat zijn vrouw gewoon zegt van... geef mij nou wat meer aandacht. Laten we lekker naar Frankrijk gaan. En ik vind het Witte Huis te groot eigenlijk. Laten we wat kleiner gaan wonen. Ja, en dan ja. gaat zij haar intrek maken. Ja, en jij was, want toen je met Dries de Mol meedeed, toen kon je dus niet boulevard doen. Nee. En wie heeft je vervangen dan? Rini van der Elzen, stemacteur. Die doet dat altijd. Als ik er niet ben, dan neemt hij het over. En dan ben je niet bang dat hij het ook definitief overneemt? Dat ze gewoon zeggen nee, als je terugkomt? Ik weet niet of je Rini kent, maar Rini is echt een van de meest heel aardige kerel. En we zijn er met z'n tweeën heel trots op dat het ons altijd lukt om 365 dagen per jaar, al zoveel jaar achter elkaar, dat programma in de lucht te houden. Ja, niemand zegt ons, dus dan zeggen wij het zelf. Ja, nou wat leuk, want niemand zegt dat. Nee, maar dat is, weet je, dat vind ik juist ook wel fijn van het... team. Ja, nou, team, maar ook het voice-over werk. Het is altijd... Het hoort ook niet op te vallen, vind ik. Ik vind ook dat je als goede voice-over... bent ik in wezen ook altijd dienend aan het programma. Het gaat niet over mij. En op het moment dat het heel erg gaat opvallen... of dat mensen gaan zeggen, nou, dat viel even op... dan denk ik, nou, dat is eigenlijk niet... niet de bedoeling. Maar je wilt toch... Vind je me nou te bescheiden? Ja, ik zet jullie dan in het zonnetje meteen. Ja, van dat het knap is dat jullie dat 365 dagen per jaar volhouden. Voor elkaar eigenlijk. Krijgen. En dat jullie ook... altruïstisch zijn, dat je het elkaar gunt eigenlijk, dat je niet bang hoeft te zijn als jij terugkomt dat hij zegt van Rini dat Rini zegt van, ja ze hebben me zo onder druk gezet om het alleen te doen, want ik ben iets goedkoper en ja, ik moet een heel landgoed hier onderhouden natuurlijk, ja, dus dat precies. is allemaal heel kostbaar. Nee ja, maar weet je, ik denk ook wel weer, je weet natuurlijk net zo goed in de business waarin we werken, is nooit iets voor altijd. Op het moment dat je gaat rekenen op vandaag, ik heb mijn kostje gekocht, ja, dan gaat het mis. En dus ik zit nu ook... ik ben er ook niet bang voor. Ik denk, als het zo is, dan is het zo. Nou ja, dan ja, je bent wel in de fase inderdaad al dat je dat achter de rug hebt. Als je 20, 21 bent, dan heb je dat meer natuurlijk. Dat je denkt, ik neem geen vakantie, want anders dan... als ik terugkom, heb ik niks meer. Komt die ander. Ja, dan komt die ander. Ja. Oh, ja. En je bent... Wie is de mol? Je was de mol eigenlijk. Ja. Nou, daar is ook wel vaak over gesproken al. Of dat moeilijk was. Maar heeft het te maken met de acteur die in je zit? Waardoor je dat kan? Nou, ik ben even naar binnen, want ik had hier een bak koffie staan. Oh, ja, ik pak net een glaasje water. Nou ja, nee, kijk, had me wel voorgenomen om niet te veel te gaan acteren, of eigenlijk helemaal niet, omdat ik helemaal geen goede acteur ben. En ik bang was dat als ik zou gaan acteren, dat het dan juist heel erg lastig zou worden om die rol vol te houden. En omdat je weet, in dat spel gaan er zoveel momenten voorbij komen. Je kan heel veel dingen voorbereiden, maar zoveel momenten voorbij komen waar je niet op kunt voorbereiden. En dat ineens iets gebeurt. En als ik in een rol zou zitten, zou ik bang zijn dat ik dan ineens zou
verstijven, omdat ik niet meer zou weten hoe ik zou moeten reageren in mijn rol. Dus dat ik maar beter gewoon zoveel mogelijk mezelf. Ja, precies. Ja, leuke schrootjes ook in het plafond. Ook. Dank je. En welke. Ook. Ja, zo noem je dat, ja. Toch? Ik heb al heel lang niemand dat woord meer horen gebruiken, Paul. Schrootjes. Oh. Ja, maar zo noem je dat. We hadden vroeger een huisje in Westeremne. En toen hadden de buren het opknappen. En wij hoopten gewoon dat het heel mooi zou worden. En toen kwamen we na een paar weken terug. Toen was het hele huis vol schrootjes. Eigenlijk. Maar zeg je nou dat je het niet mooi vindt? Ja, ik vind het juist wel mooi. Omdat het, het hele huis is niet vol schrootjes. Nee, dat. Ja, en toen waren de kamers, de wanden waren schrootjes en de plafonds waren schrootjes. Ja, alleen de mensen zelf niet. En ja. En wat voor teksten moet je... mogen we even naar je studiootje gaan dan? Ja, dat leuk. Hele rondleiding. Mijn man zit hier wel te werken, dus ik weet niet of hij in een telefoongesprek zit of niet. Oh. Oh, hij is weg. Oh, gebeurt het vaker? Gebeurt het vaker dat hij ineens weg is? Oh, hij zit hier. Oh. Hij zit bij je te kijken. Oh, wat leuk. Dag. Maar het wordt een minuut later uitgezonden. Ja, precies. Ze heeft drosse verpleegseffect, verdacht vertraging. Je hebt de vertraging, ja. Ja, dat heeft met de satelliet te maken. Die is het opgelost. Nou, een leuke man ook, hè, heb je. Een hele leuke man. Want hoe lang zijn jullie getrouwd? We zijn niet getrouwd. We zijn nu 3 jaar samen. Ja. 3 jaar samen. Dezelfde baard ook, ongeveer. En jullie gaan niet trouwen ook. Nou, weet ik ook niet. We hebben het daar wel eens over. En dan ik vind het eigenlijk wel best wel een gezellig idee. En ja, volgens mij ook wel. Maar ik weet niet wie nou moet vragen. We hebben al wel bedacht dat Samantha Steenwijk moet komen zingen op ons. Oh ja. En Dominee Gremmert kan het voltrekken. Oh, dat zou helemaal... Maar ik kan het gewoon vragen. Heb je zin om te trouwen? Dan doen we het gewoon rechtstreeks. Oh, wil je nu trouwen? Nee, maar dat je het ja-woord geeft. Met de dominee. Ja, heel graag. En je man, kan ik het ook aanvragen? En heb jij zin om te trouwen? Heb je zin om te trouwen? En dat dominee Gremmert uit het huwelijk voltrekt? Ja. Oh, nou, dan is dat rond. Volgens mij hebben we een deal. En dan hebben we toch ook nieuws voor Boulevard? Ook nog. Kan je de tekst nog aanpassen voor straks? Ik kan het altijd doen, ja. Kijk, nou, hier is de studio. Wat leuk. En ik zie ook allemaal beelden er doorheen. Een soort droste verpleegsters-effect. En welke tekst moet je straks oplezen? Zal ik even kijken wat er allemaal in de uitzending zit? De eerste tekst. Wat nieuws is eigenlijk. Ja, de eerste tekst. Oh, wacht, dan pak ik even de stoel erbij. We zien of je het zo kan volgen. Even kijken. De eerste gaat over Kamala Harris. Oh ja. Zometeen in de uitzending. En dat, even kijken. Joe Biden heeft een paar jaar terug een belangrijke vraag aan Kamala Harris en haar man Doe. Maar het gaat niet altijd soepel tussen Biden. Inmiddels is het dikke mik tussen de twee. Voor de stokoude Biden was de keuze voor Harris als zijn running mate een no-brainer. Nou, eventjes wordt even het doofstil van Kamala Harris. En hoe zei hij dat ik het moest uitspreken? Want dan kan ik het zo goed doen. Kamala, zei Rick Nieman. Kamala Harris. Maar check het wel even. Check het wel even, want voor hetzelfde geld zeggen mensen meteen van... ja, hij heeft wel last gehad nog van Wie is de Mol. hij kan het niet meer goed uitspreken. Dan zeg ik gewoon dat jij het gezegd hebt. Ja. Paul Hanen zei het. En dan gaan ze meteen die anderen bellen. Zou je morgen kunnen? Nou, Jeroen... ik vond het een heel fijn gesprek. En we houden in ieder geval contact dan over de eekhoorntjes eigenlijk. En geef je vader compliment over zijn handigheid. En leuk ook om zo'n vader te hebben. Ja, ik ben heel trots op ze. Ik ben zo blij met mijn ouders. En ze zijn nog gezond en alles erop en eraan. Dus dat is heel fijn, ja. En heb je het ook wel eens gehad dat hij iets gemaakt had en dat je teleurgesteld was? Ik had me voorgenomen heel eerlijk tegen je te zijn, dus ik zit nu in mijn geheugen te graven. Dat je bij je dacht van, ja, wat moet ik daarmee? Dat je bij jezelf dacht, wat moet ik daarmee? Nee. Hij heeft met de motorzaag, heeft hij uit een boomstam een stoeltje gezaagd. Ik denk, nou ja, maar die staat nu in de tuin, dus dat is eigenlijk ook wel handig, want dan kun je hem heel handig de gieter opzetten. Dus, het komt altijd goed. Nou, en als jullie gaan trouwen... Plusjes, man. Oh ja, we zoeken nog een klusjesman. Maar als jullie gaan trouwen, nou dan hoor ik het wel. Dan... Ja, het lijkt me heel leuk. Ja. Ik hoor het wel. Oké.
Tot, nou, we gaan straks kijken en tot later dan. De groeten daar ook voor Dammy en voor Mark. En ja, tot gauw. Ja, tot gauw. Okay. Dag. Yo, bye.